geheel voor in de cabine en 2 toiletten geheel achter in de cabine. We verzoeken u te wachten voor het toilet in het gangpad in de cabine. Vanwege veiligheidsvoorschriften is het niet toegestaan te wachten of te staan in de pantries. Gedurende de vlucht is er een à la carte service. In de stoelzak voor u vindt u een menukaart. Daar vindt u ons assortiment met bijbehorende prijzen. Over enkele minuten komen we bij u langs met onze food and drink service. Wij verkopen diverse gekoelde dranken, warme dranken, snacks en sandwiches. U kunt bij ons betalen met de pinpas of met creditcard. Ook contactloos met uw telefoon of horloge is mogelijk. Mocht u geïnteresseerd zijn in onze shoppingartikelen, deze kunt u terugvinden in het magazine in de stoelzak voor u. Laat u ons dat dan weten gedurende de food and drink service. Ik dank u voor uw aandacht, wens u nogmaals een prettige vlucht. Ladies and gentlemen, please observe the no smoking and fasten seatbelt sign. We would advise you to keep your seatbelts fastened during the flight. There are 3 toilets, 1 toilet in the front of the cabin and 2 toilets in the rear of the cabin. Please wait in the aisle in the cabin. Because of security reasons, it's not allowed to wait in the pantries. During this flight, there's an à la carte service. In the seat pocket in front of you, you will find a menu. At the menu, you can find all articles with the prices. In a few minutes, we will start our food and drink service. We will sell what I call drinks, snacks, and we accept your debit and credit card. It's also possible to make use of your telephone or watch. If you are interested in our shopping articles, which can be found in the magazine and the seat pocket in front of you, please let us know during our food and drink service. Thank you for your attention. Once again, I wish you a very pleasant flight.